Waar is de rest? Ja, Die heb je meegenomen. Ik heb hier Danny, Richard, Chantal en Eliska. Jongens, kom even! Danny, Richard, Chantal en Eliska. Ik heb ze even geroepen, want de Zumba-mensen, zeg maar, die ik volgende week mee zondag ga... nu, zondag! Ja! Het is nu al zondag. Ik denk nee. Ja, het is nu al zondag. Ga ik optreden natuurlijk met Marten van der Meulen, Nina van der Meulen en George Hurkens, maar die konden vandaag niet. Dus ik heb even een oproep gedaan van mijn Zumba-mensen van wie wil meedoen met jou dus. En dus we gaan een heel kort dansje doen, want ja, het is wel aandacht voor borstkanker. Het is belangrijk dat wij in ieder geval onze aandacht geven. We moeten natuurlijk heel veel mensen bedanken, want Party in Pink gaat echt door aanstaande zondag. Ja, vertel even het verhaal. Wat is er gebeurd en met welk idee? Ja, nou ja, wij kennen helaas veel mensen die het hebben meegemaakt. Mijn oma, tante, vriendinnen. Dus ik had zoiets van, ja, ik wil iets doen inderdaad voor het goede doel. Dus samen met Co-Spot hebben we besloten om Party in Pink te organiseren. We gaan Zumba dansen. Er komt ook een DJ Souls, Urban Raw. Kinderen die ook hun bijdrage gaan doen. Maar ja, het is wel bewezen. Bewegen is altijd gezond en kan het misschien wel ziektes voorkomen. Dus daarom doen we dit. Entree is maar €5. Het gaat allemaal naar een internationale stichting. De Zumba Global Research Grant for Breast Cancer Prevention. We hebben het juist gekozen om... Dat is knap in de holle trouwens. Ja, het is wel een Zumba-organisatie die vrouwen wereldwijd helpt tegen borstkanker. Dus vandaar... we hebben heel veel sponsors om te bedanken, zoals de Lions Club, Vorm 2 reclamemakers. Iedereen. Waar is het eigenlijk? Het is een Zalenschaaf, aanstaande zondag. De deuren gaan open om 2:30 en om 3:00 gaan we beginnen. Dus we gaan eerst beginnen met een uurtje Zumba en je hoeft niet goed te dansen. Je hoeft alleen dit aan te doen. Dit heb ik voor jou meegenomen. Dit is een officiële Zumba Party in Pink armbandje. Oh ja, maar kijk echt dus en detail in het roze is leuk natuurlijk om even te laten zien dat je gewoon in de thema zeg maar meeleeft, zeg maar. Maar we gaan gewoon lekker dansen. Dus ik zou voorstellen... Nou, kom even mee, cameraman Gert, maar wij Max even Delft zetten, Gert. Want ik heb hier de mooie... Ja, kom even mee al een keer, deze kant op. Mensen van de radio, dit maakt me echt waarom zien, want ze zullen er prachtig uit. Al hier mooi in het roze. Denise staat ervoor. Voor jou al mensen, 2 dames, 2 heren erachter. Doe even een beetje voor. Wat moet ik doen? Nou, het zijn maar 3 pasjes, heel simpel. Oh. Dus links voor. Links voor. Ja, en dan gaan we 2 keer naar voren. 2 keer naar voren. En dan met rechts. Ga je 1, 2, 3. Hup. Jan, start de muziek. Komt-ie! Even zoeken. Ready? Oh, ik hoor de muziek niet. Je moet meedoen. And dance with you, feel better. Get up off of that thing and try to release that pressure. Get up off. Good God. So good. Everybody ready? Get up off of that thing and shake it, you feel better. Get up off of that thing and shake it. Sing it out. Get up off of that thing and shake till you feel better. Get up off of that thing and try to release the pressure. Watch it. Sound good. Let me tell you something. Feels good. Feels good. Play horns. Play it now. Get up off of that thing and dance to you feel better. Get up off of that thing. Try to relieve that pressure. Get up off of that thing. Dip to you feel better. Get up off of that thing. Try to relieve. Oké, ik had zweet op mijn kop. Misschien als je me de radio aanhangt in beelden bij Sjog, ik ga me echt behoorlijk onsteren stellen. Maar dit al hier voor het goede doel. Het zit er prachtig uit. Dank je wel trouwens. Nog even, zondagmiddag. Zondagmiddag inderdaad. Ik ben helemaal boet in de poest, joh. Ja, maar wij gaan het 1 uurtje doen. Echt lekker voor het goede doel. En daarna hebben we DJ, lekker dansen. Kom maar met kinderen, families, opa's en oma's. Ik heb gisteren Zumba-les gegeven. Er was een mannetje in de 70. Hij vond het prachtig. Dus iedereen kan het. Het is simpel, het is leuk. Het gaat om lol maken voor het goede doel. En dat is alles wat ik wil. Net stinnen, Madrina. Denise, dankjewel. Dankjewel. Richard. Succes. Nog even voorstellen, hoe is het? Danny. En hoe is het?
Eliska. En doe je Chantal. Maak je hem danken voor dit prachtige optreden. Ja, applaus. Snijd hem een keer. En dat je dit in de herhalingsjog snijdt hem dan kun je hem dus nog van Mickey naar Zeelandskaaf. Dan kun je hem dus voor het goede doel even lekker in het zwitburkje. Tjong Gert. Ja, had het ook wel even kunnen doen. Ja, maar iemand moest het vastleggen, Willem. Dus ik heb... De cameraman had maar weer makkelijk doen. Goed, we beginnen op naar de break. Straks weer om met de sidekicks. Amerikaanse band, singers, songwriters. We gaan rappers. Wat mij onbelangrijk graag en dagelijks naar het tweede bedrijf van Lord of Life.